Het vrouwengebed is hetzelfde als die van mannen, alleen op enkele houdingen na. Hier wordt alleen de handelingen die anders zijn dan die van de mannen verteld. Houd de ruimte tussen uw voeten hetzelfde als voorheen bij mannen. Houd de handen onder de hoofddoek en hef de handen tot aan de schouder en zeg Allahu Akbar. Hier zullen we in deze film de handen wel tonen, zodat de kijkers een beter beeld krijgen hoe het hoort. Let op, ten alle tijde dienen de handen onder de hoofddoek gehouden te worden. De handpalmen zijn een beetje gericht naar de Kaaba toe, tot de schouders. En plaats eerst de linkerhand en daarop de rechterhand op de borst. हाथों को दुपट्टे या चादर के नीचे रखते हुए हाथ मुंडों तक उठाएं। इस तरह की हथेलियां किबला रुख हो और अल्लाह अकबर कहते हुए हाथ सीने पर बांध लें। इस तरह के पहले बायां हाथ सीने पर रखें और उसके ऊपर दायां हाथ। रुकू। Verricht de ruku door de rug licht te buigen en licht door de knieën heen, zodat de handen net de knieën bereiken. Houd de vingers hierbij gesloten. De armen zullen hierbij dicht tegen het lichaam aan zijn. Kijk hierbij naar de voeten. रुकू में थोड़ा झुके यानी सिर्फ इस कदर के हाथ घुटनों तक पहुंच जाए. अब सजदा. Plaats beide handpalmen op de bovenbenen en nader de grond. Krimp hierna volledig in. Zet met beide voeten plat met de rug op de grond naar rechts toe gericht. Zit met het zitvlak op de grond naast de voeten. Plaats de armen tegen het lichaam zo dicht mogelijk. Leg de gehele arm op de grond, de buik op de bovenbenen. Plaats dan het voorhoofd en de neus tussen de handpalmen in, met de vingers gericht naar de Kaaba. En de tweede sajda dient u op dezelfde manier te doen. En na de tweede sajda staat u op deze wijze op. En dan gaat u voor de tweede rak'at. U buigt tijdens de ruku zeer lichtjes en de sajda dient u eerst te gaan zitten en dan de sajda te verrichten. En voor de tweede sajda dient u een tussenpauze te houden van minimaal 2 à 3 seconden. U richt uw voeten naar rechts toe op deze wijze. En u zegt ook de tashahhud. En u steekt uw wijsvinger op deze manier ook op. En dan leest u de darood en de dua. En als laatst de salam. Eerst naar rechts en dan naar links. Hier kijk je ook naar de schouders. Dit is de wijze hoe een vrouw de handelingen dient te verrichten. En de dua, dat zit u. Alles dient onder de hoofddoek te gebeuren. Wij hebben in deze film expres de handen laten zien, zodat de kijkers een beter beeld hebben. Bismillah.